Mag ik nu Sherida smelt naar voren? Vrijheid. Gelukkig kan ik dit beleven. Terwijl er overal in de wereld mensen zijn die dit recht niet is gegeven. Sla een krant open of kijk op de buis. Geweld of oorlog zijn voor de meeste mensen ver van hun huis. Macht, ras of geloof maakt voor velen een hele grote kloof. Maar wat maakt het uit waar je ter wereld bent gekomen, als je de vrijheid maar niet wilt ontnomen? Er zijn op de wereld nog vele mensen die door oorlog moeten lijden, maar die desondanks toch nog voor hun vrijheid blijven strijden. Vanavond herdenken we hen die in de Tweede Wereldoorlog op onze vrijheid bleven hopen, maar dit helaas met de dood moesten bekopen. Niet alleen zij gaven voor de vrijheid hun leven. Nee, ook in Afghanistan zijn er van onze strijdmacht mensen die hiervoor ook hun leven hebben gegeven. Ik ben jong, ga naar school en leef in blijheid, maar geniet elke dag het meeste van mijn vrijheid. Sherinda, dank je wel. Sherinda heeft dit gedicht vandaag nog gemaakt. Dank u wel.